mededelingen doen. We hebben hier bij deze march, hebben we ten eerste de Nederlandse gebarentaal tolk. Kunnen we allemaal... Hey, wacht even. Ja, zo. Haar verwelkomen, dank jullie wel. Je voelt je niet goed, dan ga je daarheen. En om mijn hoekje, daar zo, is een roze ballon. En dat is de kindvriendelijke zone. Als je kinderen bij je hebt, is er daar iemand die met ze kan spelen. Yes? Een applaus voor de organisatie, want dat is... Fab organization. Of the population of a nation to stand up to topple dictatorships and make lasting change. 3.5%. So we see you 50-51 because we saw the people of the Philippines in 1986, we saw the people of Georgia in 2003 and we saw the people in Algeria in 2019. Dus ik zeg, power to the people Nederland. Power to the people of the United States. Power to the people of Palestine. Power to the people of Yemen. Power to the people of Ukraine. Power to all people. And that is what intersectional feminism is truly about. Power to all people. En dan kunnen we in een land leven waar we niet neerkijken op zogenaamde vrouwelijke eigenschappen als zorg en empathie. Waar we onze mannen niet drijven tot zelfmoord, omdat we ze afklemmen tot een keurslijf van toxische mannelijkheid. Dan kunnen we leven in een land waar iedereen van elke gender en alle seksen mag zijn wie zij zijn. Ja, ik zou graag liever thuis willen zijn met mijn vriendin. Maar omdat ik weet wat er vandaag hier op het spel staat, is het een eer om mijn demonstratierecht met jullie te delen vandaag. Dank jullie wel. We hebben prachtige sprekers voor jullie vandaag. Revolutionary collective of feminists that calls to intersectional feminism that transfers borders. Welcome them. As queer migrants and diaspora communities, we fight dual battles for our rights here in the Netherlands and for the liberation of our homelands from European control. We must recognize that feminism without international queer and trans solidarity is merely privilege masquerading as progress. Today, we remember our siblings are on the front lines, our resistance fighters across the world, resisting oppression in all its forms. Indigenous women in Guatemala and Mapuche women in Hualampu. Zapatistas in Mexico who declared enough. In Chile, women organized in the shadows amid Pinochet's brutality. In Iran and Afghanistan, women are oppressed simply for speaking and walking freely. In Palestine, Layla Khaled and Abd Tamimi embody generations that refuse to accept occupation. Every woman prisoner's liberation in Palestine was won through the victory of the resistance. Yet the prisons continue to be filled. Palestinian women held in Damon prison continue to be brutalized. Damon is one of the most brutal prisons of the apartheid state. Many of our women, our siblings, are held without charge or trial. No access to lawyer, no access to legal representation. They are kept in overcrowded cells. No food, no warmth, no light for 23 hours a day. They suffer daily humiliation and they give birth shackled to hospital beds. They are punished with isolation that lasts for months. It is our task to advocate and uplift for our prisoners, our comrades in the Palestinian liberation struggle.
We stand today in Amsterdam, a beautiful city built on colonial wealth. The Netherlands continues to be complicit in systems of oppression worldwide. Our pension funds invest in companies that supply weapons used against civilians. Our corporations extract resources from Latin America while indigenous women bear the consequences. The same system, the same Dutch system, funds the prisons holding our sisters in Damon. Our taxes pay for these prisons. Our taxes pay for this oppression. So, what can we do with this knowledge? We must organize with each other. We divest, we demand accountability. We recognize that our queer and trans and women's rights here in Europe begin with the liberation of women in Gaza all the way to Bogota. We stand together in common struggle because we know we are strong. We are not waiting for any government or non-profit to grant us freedom. We must learn to do the difficult work within our movements. We must create spaces where harm can be named and where healing is possible, together. Our liberation depends on not what just we fight against, but also how we treat each other, how we show up for each other. It requires feminism that does not replicate the system, but tries to dismantle it. Today, let our march be more than a symbolic gesture. Let it be a commitment to action. We honor women, trans, queer, resistance fighters across the world. We will do the work to hold accountable the institutions that uphold all these injustices, especially those in this very country. Our struggle is global and our solidarity must be too. Thank you. Who's angry? I'm angry. There's a fire in me. There's a fire in us. The fire of rage. Coming from my pussy, it threatens to burn everything down. Red hot flames lick and caress me, winding up, reaching far toward the ground. I'm writhing in rage. Red hot, it stems from my cervix. Rage, scalding rage, making my insides churn. Rage and lies, lies wrapped in a pretty bowl, lies, priceless lies by the patriarchy sold. But someone pays the price. My pussy, that's who. She can't be her and you can't be you. Close up, be sweet, demure, like a flower, be a lady, smile. You can't be moody at this hour. Swallow, swallow, swallow your rage till it goes up to your brain and fills your brain with rotten ideas of smallness and shame. Shame on you, pussy, just for existing. We won't even call you by your name. No resisting. But enough is enough. My pussy's done taking shit, she's done acting small. A full-chested fuck you to the patriarchy she has today. Done with all this patriarchal bullshit, my pussy has decided to live. A full-chested fuck you on applause we to give to the patriarchy. When I say fuck, you say the patriarchy. Fuck! The patriarchy! Fuck! The patriarchy! Fuck! The patriarchy! In a system that wants us isolated and divided, we stand together in defiance. We rise together in defiance. We dance together in defiance. We celebrate in defiance. Our joy is resistance. Our anger is resistance. Our love is resistance. If they sow war, we bloom life. Thank you. Free
as I go. I am a poet, you know. Kijk nou eens even, heb je dat shot? Ja. Women in science. Zij zijn, vrij zijn. Justice for Afghan women. Yes. Recognize gender apartheid. Hoe vaak moeten we het nog uitleggen? Ja, dat weet ik ook niet. Nooit meer. None of us are free till all of us are free. Thank you voor al jullie kunst. Dit is kunst. Dank jullie wel. Onze volgende spreker, thank you so much. Onze volgende spreker is Clara Zetkin. Clara Zetkin is verloskundige, docent en wetenschapper. Ze zet zich in voor rechtvaardige zwangerschap en geboorte voor iedereen. En schreef daar ook een boek over. Een warm applaus voor Clara Zetkin. Wow. Hallo allemaal! Ik ben zenuwachtig. Dat is maar weer gezegd. En nu naar waar het toe doet. Luister. Ik heb ontelbare keren tussen jullie gestaan. Maar nu sta ik hier. Als verloskundige en wetenschapper om iets te zeggen over rechtvaardigheid als het gaat over zwangerschap en baren. En ik kan me heel goed voorstellen dat jullie denken, wat kom je hier doen? Het is in Nederland toch best wel goed geregeld als het gaat over reproductieve rechten. Ja, we hebben in Nederland een van de beste geboortezorgsystemen in Nederland. Maar mijn vraag is, voor wie? Is het ook goed voor je geregeld als je geen geld hebt? Als je de taal niet spreekt? Als je niet goed kunt lezen? Als je een gemarginaliseerde achtergrond hebt? Als je een gekleurde huid hebt? Als je je niet als vrouw identificeert en als je niet met een man een kind wilt? Luister. Laat me jullie even vertellen hoe goed het in dit land geregeld is. Waar we met z'n allen zo trots op zijn. 1 op de 10 vrouwen in Nederland kan door geldtekort geen anticonceptie kopen. Meer van de helft dan de barende ervaart de zorg op enig moment als niet respectvol, grensoverschrijdend of zelfs gewelddadig. Meer dan de helft. Die kans is 2 keer hoger als je een gemarginaliseerde achtergrond hebt. En dan heb je ook nog een tot 3 keer. Tot 3 keer hogere kans om zelf dood te gaan of je kind te verliezen. We hebben het over Nederland. Als je een taalbarrière hebt of minder geld te besteden hebt, wordt die kans alleen maar hoger. En verblijf je in een asielzoekerscentrum, reken dan maar op 7 keer meer. Welkom in Nederland. En wees dankbaar. Dit is wat de praktijk laat zien. Dit is wat onderzoek laat zien. Dit is systemische discriminatie. Ook dit is Nederland. En weet je, misschien hoor je het en zeg je, dit gaat niet over mij. Ik behoor niet tot deze mensen. Ik heb geen last van dit onrecht. Maar kun jij hier ook staan voor degenen die niet op jou lijken? Ik ga even heel eerlijk met jullie zijn, want zo vaak ga ik hier niet bestaan in mijn leven, denk ik. Ik ben moe! Hoe lang protesteren we al? Is dit waar we genoegen mee nemen? Dat je met een migratieachtergrond in Nederland meer kans maakt om dood te gaan of je kind te verliezen? Is dit het feminisme waar we allemaal zo trots op zijn? Om dit onrecht aan te pakken hebben we een ander feminisme nodig. Dat leren we uit de zwarte vrouwenbeweging in de VS. Een feminisme dat zegt het is pas goed geregeld als het voor iedereen goed is geregeld. Intersectioneel feminisme. En het werkt. Omdat
je dat ook ziet in Nederland als we de krachten bundelen. We hebben het bijvoorbeeld voor elkaar gekregen dat mensen die in transitie gaan, wettelijk geen afstand meer hoeven te doen van hun voortplantingsorganen. Het partnerschapsverlof is verlengd en de tolkentelefoon voor zwangeren wordt weer vergoed. Maar, omdat het werkt, wordt er geprobeerd ons te verdelen. Om ons bang te maken. Door misinformatie en misleiding. Ons wijs te maken dat rechtvaardigheid een schaars product is. Dat als het rechtvaardiger wordt voor de ander, het van die van jou afgaat. Ikke, en de rest kan stikken. En weet je wat je dan krijgt? Dat er op de klimaatmars wordt gezegd, we mogen het niet hebben over de genocide in Palestina. Voor we het weten, vechten we niet voor elkaar, maar tegen elkaar. Weet je wat dit oplevert? Schijnrechtvaardigheid. Dit is niet mijn feminisme. Ik weiger om tegen jullie te vechten. Ik weiger om een ander te onderdrukken. Onze grootste uitdaging nu is om solidair te blijven, ondanks de pogingen om het feminisme te verdelen. Want intersectioneel feminisme laat onzichtbaar onrecht zien. We moeten niet meegaan in de individualistische eigenschuldretoriek. We moeten nee zeggen tegen het verhaal dat mensen onverantwoordelijk zijn als ze ongepland zwanger worden. En wijzen naar waarom anticonceptie onbetaalbaar is. We moeten nee zeggen tegen het verhaal dat barende aanstellers zijn als ze geen mannelijke zorgverleners willen. Maar wijzen naar de cultuur van verkrachting en femicide. We moeten nee zeggen tegen het verhaal dat zwangeren zeuren als ze liever niet met vrouw worden aangesproken. Maar wijzen naar de schadelijke ideeën over seksen en gender. We moeten blijven benadrukken dat reproductieve rechten hand in hand gaan met sociale rechtvaardigheid. We hebben elkaar heel hard nodig. Niet alleen om de geboortezorg rechtvaardiger te maken, maar ook om de rechten die we hebben te behouden. Kijk naar wat er in de VS gebeurt. Iets waar decennia lang voor is gevochten, het abortusrecht, wordt zomaar van tafel geveegd. En dat is niet alleen iets van ver weg. Ook in Nederland gebeurt dit. Deze week nog werden er meerdere moties aangenomen die het abortusrecht inperken. Mensen, ik ben moe! En misschien voelen jullie dat ook. Maar als ik hier sta en ik kijk naar jullie, dan geven jullie mij hoop. En kijk alsjeblieft even met me mee. Kijk even naar degene links en rechts van je. Ik wil je vragen diegene een hand te geven. Hoe erg diegene ook van je verschilt. Hoe onbekend diegene ook is. Geef diegene een hand. Hou die handen vast. Hou die handen vast en steek ze nu allemaal omhoog. Al die handen omhoog. Dit is de toekomst van het feminisme. Dit is mijn feminisme. Dit is de toekomst van het feminisme. Even solidariteit en samenhorigheid. Hou zo omhoog, want ik ben nog niet klaar. Even intersectionaliteit. En die snapt dat alle onderdrukking samenhangt. Het feminisme dat niet voor jezelf en tegen een ander is, maar voor elkaar. Voor keuzevrijheid om te zwanger te worden zoals je wilt. Voor keuzevrijheid om te baden zoals je wilt. Voor keuzevrijheid om een gezin te vormen zoals je wilt. Van ons allemaal, ook iedereen die niet op mij lijkt, op jou lijkt of op ons lijkt. Voor een Zwarte Piet vrij Nederland. Voor een vrij Congo. Een vrij Sudan. Een vrij Palestina. For women, life, freedom. Voor een wereld waarin de vrijheid van mij de vrijheid van jou versterkt. Dank jullie wel!
yourself. Joy is revolution. Alejandra Ortiz is auteur, onderzoeker en community builder. Als bruine Mexicaanse transvrouw zet zij zich sinds 2015 in voor gemarginaliseerde groepen via organisaties als TNN, Transscreen en haar collectief Papaya Community. Please welcome Alejandra Ortiz. My name is Alejandra. I am a trans woman, a migrant, a refugee, a former sex worker, and a feminist. I was born in a land where I had no right to decide over my own body, no right to my own name, no right to my own identity. Yet, against the odds, I managed to transition and become my true self. But becoming myself came at a cost. I lost access to education, work opportunities, proper healthcare, and the right to live with dignity. I have been ridiculed, beaten, raped. Patriarchy punished me for betraying manhood, for daring to be less than, for wanting with all my heart and all my soul to be a woman. And yet, despite the pain, I can tell you, being a woman has been the most extraordinary experience of my life. I used to believe that once a right was granted, it was permanent, set in stone, unshakable. Even when I had no rights myself, this belief gave me hope. Hope for a better future, for me, for trans women like me, and for all women. In June 2022, that hope was shattered. The US Supreme Court overturned Roe versus Wade, the landmark decision that protected the right to abortion. In that moment, I realized that the rights of women and the few rights of trans people, those rights we fought so hard to gain, can be stripped away in an instant. It is happening. Our existence, the existence of 1% of the population, has become a problem that patriarchy believes can only be solved by erasing us. It started with denying us access to public restrooms, banning us from sports, forcing us to live without hormones, and now even revoking our right to passports in our chosen names. History teaches us that when one group is targeted, others will follow. Look at Imam Khalid or Caster Semenya, whose womanhood is constantly questioned simply for existing as they are, as they were born, strong, powerful, and unapologetically themselves. Their strength defies what patriarchy dictates a woman should be. Dear women, stand with us, protect us. We need you and we need each other. Black and brown trans women already have higher rates of unemployment, violence, and HIV. If not killed, barely surviving. Surviving is not living. We want to live. We want to love, to thrive, to be more than just survivors. We want to be alive, not just for, I want to be alive, not just for myself, but for my trans sisters, for women, for all women. To my male and masculine presenting LGBTQI+, if this is happening to us, this wave of hate will likely come for you too. Stand with us, protect us, we need you, we need each other. And to the men here, you will be happier when all of us are free, because you too will be free
from the suffocating expectations of patriarchy. Stand with us, protect us. We need you and we need each other. I just want to close by saying that my name is Alejandra. I am a trans woman, a migrant, a refugee, a sex worker, a feminist. I am a human being. And I ask you today, and please repeat this with me, stand with us. Stand with us. Protect us. We need you. We need each other. Thank you. Trans rights are human rights. Trans rights are human rights. Hangt, het is solidariteit. Dank jullie wel. Auteur van het boek Dat zou jij nooit toelaten en Voorbij de verbijstering en feminicide tot de dood ons scheidt. Een warm welkom voor Tessel Deswegen. And now we, as a country, still have not agreed on a definition. Femicide is the tip of the iceberg of gender-related violence. Although femicide is often used as a synonym for the killing of a woman by her partner, this definition is too limited and does not fully cover the load. Because what about trans women who are killed by relative strangers? And what about the sex workers who are murdered by their clients? One popular definition is murder of a woman because of being a woman. But what makes being a woman a reason to murder someone? Doesn't this definition blame the victims being a woman instead of the perpetrator's misogyny? And what do we call it when a non-binary person is killed because of their gender? Femicide was not taken seriously in the Netherlands for a long time. Calling it femicide in the Netherlands is probably uncomfortable because it affects our national image of progressiveness and gender equality. Talking about femicide in Mexico, a country that the Dutch know from Macho Mafia series on Netflix, or talking about honor killings, which are associated with Islam, does not invite introspection. The white male egos that also cost lives here in the Netherlands do not have to be addressed when we attribute the problem to foreign countries and cultures. Gender-related violence in other countries is attributed to religion, culture, and a certain deficiency of the people. But violence in one's own country is seen as an exception, specific to the individual who commits the crime. Is femicide really an exception when, according to Kennisinstituut Atria, it occurs every 8 days in this country? Talking about femicide can save lives. Although we are still arguing over a definition, femicide in relationships almost always follows the same script. It is also called the most predictable murder. If we know across society that love bombing, showering with love at the beginning of a relationship, non-fatal strangulation, squeezing the throat, and coercive control, always wanting to decide what you do and with whom, are the biggest red flags for femicide, we can intervene before it is too late, and we can save lives. See her in the mirror. I'm writing these words because I am alive. I'm writing these words because I want more women to do so. Thank you.
Thank you. We zijn aangekomen bij onze laatste sprekers. En dat zijn Zaida Derassi en Naomi Pieter. Ja. Zaida Derassi is mensenrechtenactivist, columnist en podcastmaker. Ze zet zich in tegen racisme, discriminatie en islamofobie. Naomi Pieter is performancekunstenaar, choreograaf, antiracisme en queer activist. Een warm welkom vanaf hier tot aan daarachter voor Zaida en Naomi Pieter. Hallo allemaal. We staan we weer, hè? Ja. Maar we staan hier niet om te herdenken, hè? Want we staan hier om te strijden, toch? Ja, want feminisme is niet om te vieren, eigenlijk. Het is een gevecht. Een strijd tegen ongelijkheid, racisme, patriarchale onderdrukking. Een strijd voor een wereld waar alle vrouwen en alle onderdrukten vrij zijn van angst en uitbuiting. Overal ter wereld liggen vrouwenrechten en queerrechten onder vuur. Abortus wordt teruggedraaid, de loonkloof, discriminatie bestaat. Vrouwen van kleur en zwarte vrouwen dragen die lasten dubbel. Trans- en non-binaire personen moeten nog steeds vechten voor hun bestaansrecht. We strijden omdat geweld tegen vrouwen en queer personen een pandemie is. Elke dag worden zij vermoord. Elke dag worden zij mishandeld, verkracht. En als ze zich uitspreken, dan worden ze weggezet als hysterisch. Maar wij zwijgen niet. Feminisme zonder solidariteit, dat is geen feminisme. Onze strijd is niet zonder de strijd tegen racisme, kapitalisme, imperialisme en wij dragen de zwaarste imperialisme. Tegen imperialisme. Wie dragen de zwaarste lasten van de bezuinigingen? Oorlog, klimaatverwoesting, dat zijn wij vrouwen. Vluchtelingenvrouwen, vrouwen in de zorg, alleenstaande moeders, vrouwen zonder papieren en ook de vrouwen in Palestina, Congo en Sudan, die hun kinderen met hun blote handen begraven. Wij laten hun niet vallen. Alle vluchtelingen zijn welkom. Wij accepteren niet dat mensen verdrinken aan de grenzen of mishandeld worden in kampen en verkracht in kampen. Pushbacks, gewapende mannen aan grenzen, de extreemrechtse afschrikpolitiek van Faber, het is moord. Wij laten ons niet verdelen. Niet door racisme, niet door transfobie, niet door queerfobie, niet door islamofobie en niet door klassenverschil. Een feminisme dat witte vrouwen helpt, alleen helpt, dat is geen feminisme. Een feminisme dat vluchtelingen buitensluit, dat is geen feminisme. Een feminisme dat niet anticapitalistisch is geen feminisme.
We strijden tegen extreem rechts. Want fascisme betekent altijd onderdrukking van vrouwen, mensen met een beperking, van mensen van kleur, van zwarte mensen, van indigenous mensen en van queer mensen. Kijk naar de geschiedenis. Kijk naar de PVV en zijn bondgenoten. Ze willen abortusrechten inperken en sociale zekerheid afbreken en migranten uitsluiten. Wij zeggen geen millimeter van fascisme. Laat het duidelijk zijn. Wij buigen niet. Wij strijden samen. Zij aan zij tegen onrecht, tegen onderdrukking, tegen racisme, seksisme. Fascisme is solidariteit. Fascisme is strijd. En fascisme, dat moet het verzet zijn. Of sorry, feminisme bedoel ik. Overnieuw, we gaan overnieuw. Dus, we gaan overnieuw. En maar jullie luisteren wel, dat is heel goed. Dus applaus voor jullie zelf. Dus fuck fascisme. We zeggen, we strijden samen, zij aan zij, tegen onrecht, tegen onderdrukking en tegen racisme en seksisme. Feminisme is solidariteit. En feminisme is strijd. En feminisme, dat moet het verzet zijn. Want wij rusten niet totdat elk mens vrij is, inclusief Palestina, Congo en Sudan. Want onze strijd gaat door. Op 22 maart staan we hier weer. Tegen racisme en fascisme. We gaan dan opnieuw de straat op, samen met jullie allemaal. Tegen de bezuinigingen van dit kabinet. Die ze over de rug van moslims, migranten en ook over de rug van jou willen doorvoeren. Dus samen kunnen we dit stoppen. En ik eindig. Want Naomi wil ook iets zeggen natuurlijk. En ik eindig met de mooie woorden van Khalil Gibran. Het huis van morgen is van jullie. Eerste en nu moet ik naar jou. Damn! You took it all. Maar Saïda zei iets heel belangrijks. Feminisme is solidariteit. En ik begin als eerst met mijn plek op te geven aan iemand anders voordat ik ga spreken. Sorry organisatie, dit hebben we niet besproken, maar ik ga het toch doen. Ja, een beetje rebels. Dus ik geef het woord aan een hele bijzondere, belangrijke activist in Nederland die als eerste een inleiding gaat geven. Ik zeg je als Shatu, maar ik wil je naam niet verkeerd uitspreken, dus give it up for Shatu! For everybody who knows her. Dankjewel, dankjewel. Zo fijn dat jij het begreep. Ik wil heel graag vertellen dat ik 5 jaar geleden hier stond. 5 jaar geleden stond ik te trillen op mijn benen. Want ik ging praten over verkrachting. Ik ging praten over dat mijn moeder was verkracht. En hier sta ik. En ik ben trots. Maar vandaag de dag ben ik nog steeds niet uitgenodigd. Er was nog steeds niet iemand die zei, hey ciao, misschien moeten we elkaar spreken. Nee. Dus ik dacht, hoe gaan we dit oplossen? Iedereen, alle activisten bij elkaar, we moeten iets doen. En toen dacht ik ook, maar het is nu aan mij om de lift naar beneden te doen. Ik heb al zo vaak gesproken. Ik wil de jongeren de kans geven. Ik wil de jongeren de kans geven om hier voor jullie te staan.
staan. En daarvoor mag geklapt worden. Daarvoor mag echt geklapt worden. Want als wij activisten die al veteranen zijn in dit vak, als wij onze plek niet kunnen afstaan, volgens mij doen we het al niet goed. Dus vandaar wil ik graag aankondigen, Rebecca. Dankjewel Naomi voor deze mooie steek. Dankjewel Saida voor de hulp. En dankjewel aan jullie, want door jullie stond ik hier. En door jullie ben ik zo trots op jullie allemaal, dat jullie hier staan. Trots op jullie en daar mag ook voor geklapt worden. Gracias, voor de man. Hello, I'm going to speak in English, so I hope that's okay with everyone. Thank you. Emily Pike was 14 years old and a member of the San Carlos Apache tribe. She loved art. In February of 2025, Emily Pike's dismembered body was found in trash bags outside of the capital of Arizona 18 days after she had originally gone missing. Indigenous women are 10 times more likely to be murdered than any other ethnicity. 4 out of 5 Indigenous women have been victims of violence. For too long, the Netherlands has reaped the benefits brought on by the so-called golden era. Meanwhile, the ripples caused by Europe's violent colonial legacy continues to disproportionately impact Indigenous peoples today. The epidemic of missing and murdered Indigenous relations has long been ignored. But we cannot turn a blind eye to the violence inflicted upon Indigenous communities today. The Netherlands funds pipelines, oil drilling, illegal logging and mining across the globe, pouring funds into industries that fuel the MMIW crisis. When will European powers be held accountable for reconciliation and reparations? As Indigenous women, femme, and Two-Spirit, we call on our feminist allies to bring light to issues impacting Indigenous communities. We call on you to help us protect our Mother Earth and our women. From Turtle Island to Suriname, Maluku to Palestine. We need leaders who fight for justice. We call on you all with the knowledge that together we can band together and fight for a better world. And together we will be stronger than ever before. Emily Pike was 14 years old. She deserved to grow old. Today, on International Women's Day, we say no more stolen sisters. No more stolen sisters! No more stolen sisters! No more stolen sisters! So feminism is about solidarity, making space for all. Okay, I'm gonna do it really quick because I've been a little rebellious. So, I wonder if the city of Amsterdam still deserves the feminist march. As Aida already began, feminism is not a celebration but a fight. Reject the kind of feminism that is proud of pride and the feminist march on one hand, but on the other hand, violently arrests pro-Palestine activists and young students. We have been asked to speak about the rise of extreme right, racism, and xenophobia. I'm often asked what I think about the rise of the far right. And maybe you recognize this question too. But what is rising or increasing when it has always been here? I am too young to remember the Dutch politician Hans Jan Maart, but I stand on the shoulders of those who do. Pim Fortuyn, Rita Verdonk, Giel Weerders, Jenny Baudet, Caroline van der Plas, Marjolein Faber, Dylan Jestubus, and Mark Rutte. The extreme right is not rising. It has always been here and it has been normalized. Normalized by politics and media. It's so normalized that even a convicted racist has been our prime minister for 11 years. It's so normalized that the government and municipalities are
are feeling more and more comfortable in oppressing our right to demonstrate. Stand up and yeah, it is boo, it is boo, it is boo. But there are people. So that means that we have to stand up and resist the normalization of racism, xenophobia, and fascism. Resist by speaking out and speaking up. Resist by educating yourself, your loved ones, and the people around you. Resist by organizing. Resist by being your queerest self. Resist by resting. Resist by having joy. In 2019, I held a speech, actually on the same stage, on the old Women's March, 6 years ago, and I would like to do a small piece with you again, but make it 2025. Shout out to all the groups that have carried the Women's March until it became the Feminist March. Shout out to all of you. Shout out to everyone who was back there in 2017, 18, 19 till now. Shout out to all of you, because we have been here. For those who just joined the movement, welcome. Repeat after me. We are still here. We are still here. We are stronger than before. We are stronger than before. We are more fearless. We are more fearless. We love louder than before. We love louder than before. We are more than just resistance. We are more than just resistance. We are the future. We are the future. We are still here. We are still here. We are stronger than before. We are stronger than before. We are more fearless. We are more fearless. We love louder than before. We love louder than before. We are more than just resistance. We are more than just resistance. We are the future. We are the future. Let's hold on this collective energy and let it remember us. You, me, we are not alone. Look around you. Seriously, look around you, look around you, look around you. If I could say come here and stand up, but look around you. Take a moment. And see, we come in thousands. Let's show the city of Amsterdam and the Netherlands we will not be scared. We stand with the students. We stand with the people of Palestine, Congo, Haiti, Sudan. Demonstrating is our right. Enjoy the march. En laat niemand je anders vertellen. De volgende, wel de enige muzikant van vandaag, is Lakshmi. En Lakshmi is songwriter en zangeres, bekend om haar dromerige en activistisch geladen muziek.
Sorry. Even kijken of dat wel. Nee, dit
people from whatever side of
is what democracy looks like. This is what democracy looks like. This is what democracy looks like.
Ja, te gek. Ik vind het helemaal leuk. Wij lopen door. Maar je doet niks? Nee! Want ik dacht, jij wil maar hoor mij dan. Oké. Een hele oude film. Ja, en hoe gaat het met jou en het museum?
ignoring Palestine! Stop ignoring Palestine! Stop ignoring Palestine! Feminists, where are you? Feminists, where are you? Feminists, where are you? Feminists, where are you? But she doesn't look like you! But she doesn't look like you! But she doesn't look like you!